Goeiedag. Goeiedag. Wij zijn van Heer van Omroep Friesland en wij vregen ons eigenlijk al. Wat hing het er bij jou op de bank? We gaan naar de bank. Oké, en waar zit jou op? Gewoon een normale stoel. Ja, zullen wij eens bij jou binnen zijn, mooi? Ja. Zeg even een hond, dan gaan we maar. Kom maar in. Je bent bang voor een hond, hoor. Nee, hè? Hé, bijna. Rambo, kom. Nee, die doet niks in de box, kom. Rambo, kom. Hoppa. Nou, de vrouw is kijk voor die, maar de dochter te winkelen. Je bent net bang dat ze al je yield uitjouwen? Nee. Jilt die aan kennen, ik ga geen jilt. Nee, dat valt op mij. Maar wat met jou zo'n hele dag als ze fit binnen? Ja, mijn paar hoekjes met de thuis. En wat doe je in die tussentijd? Wat spulletjes op de telefoon. Ik ken het volk aan spierziekte. Oh, DVN, dunne vezelneuropathie. Alles steert op. Dus, nog maar nee, geweest van ketamine en fus. En we net dagen. Nou, dan is het een hele dag onder ketamine. Dan ben ik 3 maanden pin weg kwijtgelopen. behind het jou heel bot? Ja. Ik ga nog helemaal geen conditie meer. Dat het woont. Nou, dan ga ik aan de ketamine gewoon, dan ging ik wel weer eentjes rennen. Maar ja, dat bouwt het wel een beetje op. Maar niet waan helemaal, dan zei het lichaam weer. Oh jongen, dan doet alles zo zitten. Dat is net een beschreeuw. Ja, dit hing er boven de bank. Ja, en waar ben dat? Dat is de Pagenzezer, de eerste. Mijn grote hond. En jouw kinderpaakjes is er wel beter houden. Ja, dat lukt nog wel. Met beiden passen we het op. Als je beiden wennen, dan komt hier wel een mandje even heen. Ah, dat is geweldig, joh. Dat is wel mooi. Ja, dat is mooi. Dat is ik nooit verwacht dat zo mooi was. Zo. Ja, dat is zo mooi. Dit is van jou dan een jochtpuntje? Ja. Zo was het al eens, ja. Ja.